Michel van den Broeke, wat gebeurt er hier? Ja, samen met het personeel van Levenslust hebben we beslist om een actie te voeren. Hier vandaag tegen een aantal problemen die zich al een tijdje stellen hier in de organisatie. Het probleem van stijgende werkdruk, een hoge uitval wegens ziekte, toename van stress. En we willen eigenlijk dat de directie daar met ons mee over in dialoog gaat. Hetgeen wat dat tot nu toe niet of in ieder geval te weinig gebeurt. Oplossingen blijven uit. En voilà. Algemeen directeur Else de Wachter, Levenslust staat voor grote uitdagingen. Ja, dat klopt. Sinds 2015, september 2015, zijn wij als organisatie een MFC geworden, een multifunctioneel centrum. Dat brengt heel wat uitdagingen met zich mee, omdat het echt in volle transitie is op dit moment. En dat vraagt toch wel wat extra inspanningen van één ieder om daar samen vorm aan te geven. Er is onrust bij het personeel. Hoe wordt het opgelost? Wel, ik denk dat het belangrijk is dat we op een serene manier samen in overleg kunnen gaan. Maar daarnaast niet alleen overleg, maar effectief ook naar oplossingen kunnen zoeken voor al die bekommernissen en bevindingen die de medewerkers ook op dit moment hebben, naar aanleiding van die transitie. We moeten dat samen doen. Vandaar dat het ook belangrijk is dat morgen het overleg alle kansen krijgt om daar samen voor te gaan, om lange termijn oplossingen ook te vinden. Maar ook de bekommernissen die vandaag leven, om daar eigenlijk samen zo snel mogelijk een oplossing voor te kunnen vinden. We hebben daarvoor een stappenplan klaar. Om te kijken op korte termijn, dit schooljaar, wat gaan we nog allemaal realiseren om daaraan tegemoet te komen. En anderzijds op iets langere termijn, laten we zeggen perspectief 2020, welke uitdagingen liggen nog allemaal voor ons en hoe gaan we daar samen vorm aan geven.